We gaan naar Amerika. Jossie Smeets en Charles Groenhuizen. We gaan praten over de rol van de vrouw in de Amerikaanse verkiezingen die er nu zijn, om uiteindelijk te komen tot een republikeinse kandidaat die het dan op moet nemen tegen Obama. Laten we even de 4 vrouwen, om wie het nu nog een beetje gaat, die tenminste horen bij 4 mannen, om wie het nog een beetje gaat, even voorstellen. She's the mother of 5 of our children, and she's a grandmother of 18 grandchildren. Does an excellent job, and she is also the author of a very famous cookbook, the Ron Paul Cookbook. So, my wife is also a mom, and as I pointed out early on, but in some respects, she is a real champion and a fighter. She was diagnosed in 1998 with multiple sclerosis, and more recently with breast cancer. She has battled both successfully. Luana has a tremendous artistic focus. She's done a video and music education, why it really matters. She's a pianist by background, plays the French horn in the community band, sings in the choir of the Basilica of the National Shrine of the Immaculate Conception. She really cares about the arts and would bring a really strong feeling for music education and for art. Unfortunately, Senator Santorum, your wife is not here tonight. Yeah, she's not. She's doing what she does incredibly well, which is to be a mother to our 7 children, and she's my hero. Goed. Zullen we eens even stuk voor stuk doornemen? Karen Santorum, om mee te beginnen, die als laatste werd besproken en die er niet bij was vanwege al die kinderen die ze aan het verzorgen was. Wat zijn haar sterke en zwakke kanten in de publiciteitsshow? Het zwakke kant is dat ze een verleden heeft wat er ongetwijfeld nu al nagedragen wordt. Dat gebeurt nu al en in de nabije toekomst nog meer. Namelijk dat zij ooit, terwijl haar man en zijzelf ook zeer streng anti-abortus is. Ook bijvoorbeeld tegen voorboedsmiddelen. Ze zijn echt buitengewoon streng en conservatief in. En ze heeft een verleden, weliswaar een flinke tijd geleden. Ze heeft een aantal jaren samen gewoond toen met een abortusarts. Die ook nog 30, 40 jaar ouder was dan zij. En ook nog weer de arts was die geholpen heeft bij haar eigen geboorte. Dus dat is een beetje een bizar verhaal. Dat zal er ongetwijfeld nagedragen worden. De baby heeft nog wel even gewacht met die relatie. Dat heeft even. Anders krijgen we hele andere verhalen. Dat zal er ongetwijfeld nagedragen worden door alle mensen. En dat sluit er weer prachtig aan bij het verwijt wat veel gemaakt wordt. Het flipfloppen, het veranderen van mening. Juist. De sterke kant is inderdaad haar hele sterke familieleven. En dat vinden veel Amerikanen heel goed. Ja. Heb je kennis met haar gemaakt? Ja, zij was in een café op een rally die Santorum deed. Maar ik vond haar van de andere 2 vrouwen die ik heb ontmoet eigenlijk het meest terughoudend. Wat mij vooral is heel erg is bijgebleven, dat ze ontzettend conservatief is gekleed. Hoog opgeknoopt blouseje. En zij ziet er ook het meest naturel en minst plastic uit van alle kandidaatsvrouwen. Nog wel plastic, maar het minst plastic. Ja. Goed, zullen we naar de volgende gaan? Dat is denk ik de meest onbekende vrouw, Carol Paul. Ja, dat moest ik even googlen. Want ze verschijnt ook vrijwel niet. Nee. En als je dan gaat zoeken op Wikipedia en zo, is een van de eerste wapenfeiten dat meer dan 50 jaar geleden hun bruidstaart 3 lagen had. En toen dachten we, nou ja, dat ben ik eigenlijk wel vrij snel uitgelezen. Nee, het is een onbeschreven blad. Ja. En een kookboek geschreven. En dat is een hele respectabele bezigheid. Dat heet een Ron Paul's kookboek. Ja, precies. Dus wat dat betreft, daar zullen we ook niet veel meer van horen, want Ron Paul gaat ook 80 bij de verkiezingen niet winnen. Nee, Jossie, heb je haar dus ook niet om. Dus ze verschijnt veel. Nee. Kunnen we door naar wel weer een bijzondere verschijning. Callista Kinrich. Begin jij maar even. Heb je haar ontmoet? Ja, ik vind haar... Niet plastic, hè? Nee, ik vind haar echt ontzettend fascinerend. Je moet je voorstellen, haar haar zit echt strak in de haarlak. Ze beweegt niet. Ze wordt altijd schuin achter nude gepositioneerd. En ze staat alleen maar stil, heel erg te lachen, het grote ogen. Ze beweegt verder gewoon niet. Zouden er anders delen van haar afvallen als ze zou bewegen? Het lijkt echt alsof ze uit de vriezer is gehaald, neergezet en dadelijk weer de vriezer ingaat. We dachten dat Beatrix een strak kapsel had, maar dit gaat nog een leak. Ja. Maar dit is wel een slimme vrouw, geloof ik, hè? Ja, dat is allemaal heel ontwikkelde en gestuurde. En ze schijnt hem echt heel erg te steunen en ook juist heel erg inhoudelijk veel te doen in de hele campagne. Dus. Charles, deze vrouw had al een relatie met Kinrich toen hij nog met zijn vorige vrouw was, die ziek was. Ja, en bij die vrouw was het weer zo dat Gingrich alweer een verhouding met haar had toen zijn vrouw daarvoor nog zijn echtgenote was. 3 keer gescheiden. Dus hij deed het met 2 toen hij nog met 1 getrouwd was en hij deed het met 3 toen hij nog met 2 getrouwd was. Ja. Staat een politieke carrière blijkbaar niet in de weg? Nou, het staat er voor een deel wel in de weg. Want een aantal mensen zullen onder andere om die reden, een aantal redenen, maar niet op Gingrich stemmen. En die kijken toch wel een beetje raar naar. En dat kan zij niet voorkomen? Nee, dat is verder haar schuld natuurlijk niet. Ze heeft wel jarenlang een verhouding gehad met een toen getrouwde Gingrich. Met nummer 2 was hij toen getrouwd.
Maar je hebt absoluut gelijk. Het is, een Barbie-pop is er echt een swingend tie bij. Maar spelen zij nou een rol? Heb je wat aan die vrouwen? Het hangt ervan af. Ik denk dat, wat je nu het afgelopen weekend zag... dat Anne Romney heel erg in de strijd gewogen wordt. Daar gaan we nu naar kijken. Anne Romney. Eerst even kijken? Ja, dat denk ik dan maar, toch? Okay. Ja. Dit is er. I think a lot of people are aware that I have multiple sclerosis. And I think, bringing awareness to people that are suffering... I think the qualities that Mitt would bring to the Oval Office would be integrity, intelligence, and I think that's why it's so important to understand the character of a person. To me, that makes a huge difference. Maybe some voters it doesn't, but for me, it makes a huge difference. My job is temporary, and your job brings forever happiness. So that was a good note for me to know that I had a true partner that really understood that I was the boss. It was great. It is true, right, sweetie? Yep, that's true. Hij kan wel een beetje steun gebruiken van zijn vrouw, hè? Romney. Ja, hij heeft het hard nodig. En zij is een buitengewoon trouwe aanhanger. Storm the castle, sweetie, is haar campagneadvies. Dat gaat hij nou proberen. Maar hij kan het heel goed gebruiken, omdat hij doet het niet goed in de peilingen, niet tegen Obama. Maar een kolossaal probleem van hem is, als je kijkt... Obama afzet tegen Mitt Romney, bijvoorbeeld onder vrouwen... dan doet Obama het oneindig veel beter dan Romney. Daar zit echt 20% tussen. Dus dat zou uiteindelijk, als dat de verhouding in november zou zijn... zou dat gewoon de beslissing kunnen brengen. Ze heeft een geweldig probleem. Heb jij haar ontmoet? Ja, en ik denk dat zij... wat je hier ook heel erg zag, daar wordt zij gewoon heel erg gebruikt... Hij kan natuurlijk niet over zichzelf zeggen... ik ben heel integer en ontzettend intelligent. En dat is dus wanneer zo'n vrouw heel erg een belangrijke rol in een campagne gaat spelen. Want eigenlijk indirect maakt ze nu natuurlijk duidelijk... dat hij een ontzettend sterke, integere, intelligente man is. Ja. Dus die vrouwen kunnen vaak ook dingen zeggen die de man niet kan zeggen. Ja. Zo zei Michelle Obama ooit... ja, Barack die laat altijd vieze sokken rondslingeren. En dan maken ze zichzelf dus heel erg menselijk. En mensen gaan zich daar dan mee identificeren. En een golf van ontroering gingen door de Verenigde Staten. Je zag die sokken liggen. Hele gewone man. Nee, maar het is een heel klein voorbeeldje... waardoor ze zichzelf met zo iemand kunnen associëren. En dan, dat versterkt. Maar zij gebruikt ook, dat is misschien te onaardig gezegd... maar er wordt ook vrij open gesproken over haar gezondheidsproblemen die ze heeft gehad. Zowel MS als borstkanker. Dat is ook een voordeel. Ja, maar... Het voordeel is dat zij daarmee ook het imago heeft. Ze is een trouwe moeder, een trouwe echtgenote... en iemand die geweldige tegenslagen in het leven... met veel moed overwint. Ja. En dat past natuurlijk prachtig in het Amerikaanse beeld van over tegenslag. En dat wordt niet als ongepast gezien om dat te benoemen in een campagne. Het is ook erg publiek dat ze borstkanker heeft gehad en MS heeft. Ja, dus er wordt geen misbruik van gemaakt in die zin. Nee, sowieso zijn die vrouwen natuurlijk en hun hele geschiedenis staat veel uitgebreider op Wikipedia dan de geschiedenis van echtgenoten van Nederlandse politici bijvoorbeeld. Dat weten wij van... Ja, wat weten wij inderdaad van de first lady van de groep Hero Brinkman? Storm the castle, sweetie. Nou, niks geloof ik. Dus dat laten we ook lekker zo. Oh, dat laten we zo. Ja, maar dat is natuurlijk typerend. En dat is ook prima. Net als de Nederlandse cultuur en de Amerikaanse cultuur die we hier nu zien. Maar het is totaal verschillend natuurlijk. Nou was het wel zo dat Diederik Samsons kinderen gelijk het podium oprenden. Gisteren. Ja, maar ze hadden geprobeerd de kinderen tegen te houden. Maar die Diederik wilde meteen naar voren. Waren ook zelf met de bus gegaan en zo. Niemand wist hoe ze er kwamen. Goed, hoe belangrijk is het nu straks in die strijd... want laten we even voor het gemak zeggen dat het toch gaat tussen Romney en Barack Obama. Hoe belangrijk is dan de rol van die vrouw nog? Die blijft belangrijk, omdat je hebt absoluut gelijk wat je zegt over de zachte kant van de kandidaat... maar ook het leiderschap, de menselijke kant. Je zult straks zien dat in die campagne, en gaan we even uit van Romney-Obama inderdaad... dat vanuit de Republikeinen met een soort dubbelloopsgeweer op Obama geschoten gaat worden. Uit de ene loop komt dit verhaal. Leiderschap, de goede huisvader, het is zo'n oprecht mens enzovoort. Dat is de ene loop. En uit de andere loop komt de vuiligheid van, noem maar even, de Republikeinse knokploegen. En dat begint al een beetje, zie je dat nu al komen. Vuil spuiten over Obama en weer geruchten blijven roepen van hij is misschien wel moslim en hij is helemaal niet in Amerika geboren. En Michelle Obama is eigenlijk een angry black woman.
Let maar op, dat dubbelloopsgeweer zul je in de komende maanden echt veelvuldig uit beide lopen zien vuren. Jij vindt het wel een beetje een vuile campagne, geloof ik, hè? Maar ik geniet er ook weer van. Oh, dat wel? Ja, dat is wel slecht. Het blijkt, als je het vergelijkt met Nederlandse campagnes, die ik ontzettend interessant vind, maar juist omdat het zo ontzettend hard tegen hard gaat en echt geen middel geschuurd wordt. Dat hebben we in 2004, 2008 en daarvoor gezien. Op het allerergste die ik ooit heb gezien was tegen John McCain in 2000, door Republikeinen toen gedaan. John en Cindy McCain hebben een geadopteerd kind, ik geloof uit India, een donker kind dus. En er werden toen telefoontjes verspreid in South Carolina. Ik nam je telefoon op. Weet je wel dat John McCain een onwettig zwart kind heeft? Robocalls noemen ze dat. Dat zijn dus, ik kan niet anders noemen, het zijn gewoon politieke knokploegen. Ja. Dat soort dingen ga je nu weer zien. Ja. Neem er maar vergif op in. Want jij bent bij de voorverkiezingen in New Hampshire geweest. Ja. Waarschijnlijk heb je ook aan de telefoon gezeten. Maar niet om dit soort mededelingen te doen, hè? Nee. Wat was het werk wat jij daar deed? Het was de dag voor de verkiezingen. Dus het meeste is dan al bepaald. De meeste kiezers hebben al bepaald op wie ze wel of niet gaan stemmen. En ik belde voor Mitt Romney. En het ging vooral over, kan Mitt Romney rekenen op je stem morgen? Ja. Dat is dus echt een soort van extraatje dat ze dan gewoon nog geven via de telefoon. En zelfs als je wel op Mitt Romney ging stemmen, was het nog geïrriteerd. Omdat die mensen gewoon, je moet je voorstellen, de hele dag door telefoontjes krijgen. Alleen maar weer. Alleen maar, ja. Maar toch, als je één iemand over de streep hebt gehaald en hij wordt straks, ben je wel mede verantwoordelijk. In Florida ging het om tientallen stemmen. Dat ik mede verantwoordelijk was. Ja, daar hebben we het alles over gehad. Ja, maar goed. Nee, ik was daar gewoon om te leren van de vijand eigenlijk. Hè? Laten we even kijken naar die andere vrouw. De presidentsvrouw die het nu is. En die we al een beetje hebben gezien. En die nu toch ook al, want de campagne is wel begonnen bij de Democraten. Hè? Ja. Michelle Obama. A strong woman and but that's been an image that people have tried to paint of me since the day Barack announced that I'm some angry black woman. If these 10 women can endure death threats and horrifying violence and years behind bars to stand up for what they believe in, then surely our young people can find a way to stand up for what they believe in. I mean, you talk about raising kids. It's just really, we had rules, we had boundaries, but there wasn't anything my dad wouldn't do for us. And don't make me cry. No. This isn't Oprah. It's supposed to be Letterman. Daar kunnen toch die andere vrouwen niet tegen opzuizen. Ja, maar de eerste zin die ze uitspreekt, ik denk dat ik het citeer, ze zegt van, ik word afgeschilderd als een ontzettende sterke vrouw. En dat is dan kennelijk voor een deel een nadeel. En dat is ook voor een deel een nadeel. Dan krijg je een beetje het Hillary-syndroom. Wat we in de Clinton-jaren hebben gezien. Natuurlijk een sterke vrouw, ontwikkeld en ambitie. En voortdurend dus die republikeinse lobby van eigenlijk is zij president. En heeft zij gewoon de broek aan daar in het Witte Huis. En dat heeft ook in de campagne daarna, toen ze probeerde presidentskandidaat te worden in 2008... dat heeft ze niet gered toen tegen Barack Obama. En een van de redenen was dat zo ontzettend veel kiezers een ontzettende teringhekel aan Hillary Clinton hadden. Maar in die zin heeft Romney dus eigenlijk, staat Romney er beter voor met een vrouw die past in de traditionele Amerikaanse waarden. Daar ben ik het toch niet helemaal mee eens. Want ik denk dat het juist ook zo is dat het zijn twee mensen die het hier doen eigenlijk. En als Obama minder populair is, dan kan de populariteit van Michelle Obama hem ook weer omhoog trekken. En hem juist dat laten winnen. En daarom is het opvallend dat ze zegt van ik word afgeschilderd als een sterke vrouw. En dat probeert ze eigenlijk een beetje bij te dempen. Maar volgens mij valt dat wel mee. Ik denk toch, Michelle Obama heeft ook een keertje gezegd dat het gewoon het allerbelangrijkste voor zo'n kandidaat is als hij heel erg zichzelf is en ook zelfverzekerd en met gemak zichzelf kan zijn. En ik denk dat zij niet zichzelf zou zijn wanneer zij op de achtergrond zou gaan staan en niks zou gaan zeggen. Maar tegelijkertijd zegt ze ook van tijdens de campagne, ja, ik ga mee, dat is in 2008 ook gezegd, maar ik wil maximaal 2 nachten weg zijn en dan wil ik terug naar mijn kinderen. Dus dat is ook een soort, ze probeert de boodschap alles maar te balanceren. Ja, ik ben een sterke vrouw, ja, ik heb ambitie, ja, ik wil dingen doen. Maar tegelijkertijd heel erg op die moederrol. En terecht en begrijpelijk. Maar het is voortdurend een politieke balans die ze moeten aanhouden. Oké, we zijn aan het eind.